Ouwens, is die niet hij bro niet? Wie zei? Awoi, kom gewoon iets zijn man. Awoi, kom iets zijn man. Kom iets zijn man. Kom iets zijn. Awoi. Is die niet zijn niet? Zij praten, zij praten. Wat de video? Wat de video? Saas. In je van mij. Een video maakt van mij. Ik klap zo met jou. Hij is big zij. Je gaat die terug. Waarom steek je? Waarom steek je? Awoi. Ik klap zo met jou. Als je steekt, zei je. Die kan niet aan elkaar gebeuren, mijn broer. Die kan niet aan elkaar gebeuren, mijn broer. Ja, elkaar is een hond voor ons. Hij trekt zich om mij zo'n vrouw. Wat die zombie moest hij als ik klaar doe het. Nee, mijn broer, het gaat niet aan elkaar werken. Mijn man koopt mij een steringkie teken, mijn broer. Hij teken is zo lekker. Niemand kan het kopie. En die land, niemand kan het kopie. Mijn broer, moet niet kijken. Moet niet kijken, loop vannacht. Mijn broer, loop vannacht, kijk van mij. Ik praat met jou, moet niet kijken. Hoe kom je mijn broer? Als we nog erop wordt, mijn broer. Zij is van de post af. Kijk mijn lappen, van de post af. Zij is met Johnny. Dank je meneer. Zij kan over ons geroepen. Wat zal ze goed doen? Zou je moet niet achter toe kijken, Moet niet kijken. Jammer. Als we het klaar gaan. Meneer, roep maar voor hem. Ga naar huis toe. Ga naar huis toe. Jongen, wat ik nou kan met broer. Je gaat hem inzien, moeder. Ik is nog weer op uit. Wie is die naai? Awoi. Mijn broer. Wat is jou? Los hem in reden. Awoi, brada. Zeras, mijn bro. Is die Wat is die man? Ja, meneer. Allet af. Meneer. Allet af. Jee. Awoi, ska hij lekker wegmaken. Ska hij lekker wegmaken. Yo meneer, ik heb een plan om hier. Awoi, zij gaat nog een robot met broer. Kijk om je phone te vragen om brood te gaan zij kopen. Meneer. Geef gewoon niet. Meneer, mijn ma heeft het gekoppeld bonus man. Wat gaat u meer bonus iPhone. Ik weet die. Kan je niet zien. Zij. Lekker phone die nog. Kan je alleen Waar is hij nog gaat, zij? Meneer, ik heb niks meneer. Waar is hij nog gaat? Als die Lacoste mee bro. Als die original. Wat zit die broer? Wat is Je bek stunk jong. Wow. Mijn bro. Kijk die broer. Ik kan Awoi, niet. zij. Hij mis man. Awoi, zij staan vast, zij man. Ze gaat zij. Awoi, moet niet helpen mee bro. Awoi, zij. Wacht. Wacht. Zie je bro TikTokje? Je gaat zien. Ik ga met me. Wie? Verstaan me broer. Ik heb die gehad, ik heb niet de 10 rand en dan gaat u nog lekker fights laten man. Morgen weet ik, je gaat nog hoorskoot. Toen moet je waar niet. Alle kennis gaat je smaken. Hij fights laten zien. Het Januari me broer. Je maat die gehad, je moet nog verstaan weer alleen. Als je niet moet verstaan gehad. Je zit gehad me broer man. Zien zij. Allah nu lekker eet zeg. Zien zij. Lekker. Yo broer, voor man. Wat is die man? Lekker. Het is net Januari wat mij kill man, mijn broer. Maar kijk, je get mijn broer hier van mij man. Hoeveel oud is die man dan? Ja, mijn broer, die man is... Ik weet die... Hoeveel oud dit zijn of je? Nou, hoeveel oud leg je? Hoeveel oud leg je? Hij leest graad 3, 4. Huh? Mijn broer, die jongen gaat nou waarschuwen. Toen zei hij geloof mijn broer. Ik ga je fight inzetten man, kom. Slaat hem man, June Belligan ding man. Kom. Sinds dat jij zien klaar hebt, dus ik wil niet meer op Eval om laten je 368. Van ik die al afwisken met die ding 1, 2, 3. Zien ze mij broer. Alsjeblieft man. Slaat hem man, June Belligan. Ik ga een movie maken, Facebook maken. Zij weet dat niet nog man, mijn broer. Facebook maken. Naast ik aan mijn bro. Lekker. Yo, je stoel is lekker mijn broer. Ja, ze zet je niet moe van Januari niet. Nee. Het is maar beginnen mijn broer man. Hoe goed je? Ik is aan moe van die I'm juice mijn broer. Oké. I'm juice en drinken op in 5 rand broer. Een stuk druk ding nou? Mijn broer, hoe kan je van mij drink zien mijn broer? Oh. Wat is de naam? June wat? June Belligan. Oké. Zeg gewoon. June Belligan. Broer, kijk mijn lappen. June Belligan. Zeg gewoon. Mijn broer, ja. Ik snij niet mijn broer, zeg maar alsjeblieft. Oh my god! Net zoals Drake, nou? Oké, wait. You like it, nou? You like it, nou? Oké. Now I'm almost done. Just one final touch. And I'm gonna put you on the market. Ali kennis gaan nou oor jou wees. Sê vir jou, nou is klaar. Can you feel it? Can you feel it? Feel it? Feels lekker nou? Oh, I'm done now. Say brother. Ahoy. Huh? Mijn broer. Wagwan? Mijn broer. Wagwan? Niet van mij zei wagwan. Speel over mij wagwan. Wat is wagwan? Dat is regenen. Wat is die? Dat is regenen. Tape.
Of een vijper. Hey bro. Ouwe is het drukding, me bro. Bro. Ouwe is het drukding, me bro. Hoe mensen zijn nou, bro? Waarom gaat ze, bro? Hey bro. Ouwe, gaat ze me betalen, bro? Die van mij, ja, dit is mosmaal. Zij is mosmaal. Ouwe, betaal me, Bro, bro. wat is die? Ik weet, ik heb de diepte, man. Mijn bro, wat doet ze voor mij, bro? Mijn arme bro. Alsjeblieft, maak het, me, Hey bro. bro, maar niet te. Alsjeblieft, maak het, me, Niet bro. te voor jou. Alsjeblieft, maak het, Maar me, bro. niet te voor jou. Wat is die maken? Alsjeblieft, maak het, Als me, die bro. een prank of wat maakt, die meer is, mijn bro. Mijn bro, die kan niet gebeuren. Ouwe, betaal me geld, man. Hij moet mijn pan. Snij hem alles, schiet maar die machine hier. Mijn bro, snij hem mijn pan. Wat is die, mijn bro? Ik zie, bro, met Hij geld, man. drink of June billen. Mijn bro, die is die June. Gaat er mee gejaagd niet meer, bro. Hoe kom je bij je lappen nou? Hoe kom je bij je lappen nou? Gaat er me betalen, Hoe me. kom je bij je lappen nou? Hé bro, mijn ma gaat me frik maken. Niet frik maken, frik eet. Alsjeblieft, maak Wat? het, Nee me, bro, dit is diep tram. Alsjeblieft, maak Nee het, bro, me, kijk bro. hoe lekker tram. Nee bro. Nee bro, kijk zien jouw haren. Kijk zien gewoon jouw haren. Kijk zien gewoon jouw haren, man. Nee bro, dit is rigid. Snij op mijn pan. Snij op mijn pan. Nee bro, kom, wat zijn nog gek? Where do you want to go this weekend? I don't know. I was like, can you go now? Look or something. No, we'll go do some shopping. Just as... Yeah. Yo. Yes, sir. Ja, lekker. Was that ready? Steady man, lekker. No, I'm easy, man. Bro. Ja. What do you wait for? Nou, ik is kalm, mijn bro. Yo, je zegt gewoon van welke tijd, mijn bro. Oh, shit, man, bro. Nee, lekker. Yo, mijn bro, ik heb tegen gejaagd, mijn bro. Ik denk, je gaat mijn maas change deal, man. Zie man. Zo die rangen van mijn moedje, man. Ja, man, want jij weet 9,25 zelfs zo moe. This weekend, what's me, bro? This is my mutters. I don't know if you come meet. Bro, what you looking at, bro? Hij is wel een... Yo, man, zei dat mooi meisje, man. Is it? Hallo, auntie. Oh, zuster. Gaat je kijk? Is een mooi meisje, Bro, man. what you looking at? Huh? What you looking at? Ja, man. Kan je helpen, man? Ik heb wat ze uitstaan. Huh? Hoezo? Bro, ja, maar moet je type away, bro, wat ze uitstaan. Hoe ik dingen? Ja, mijn bro, sorry, man. Maar mijn oor blij. Hey, Hey. watch your tone, young lad. Maar die is een mooi meisje, mijn bro. Nou, waar kreeg je van aan, mijn bro? Nah, church, man, bro. Kijk. At church. Sorry. Kijk. Mm, Zij kreeg dat goed is bij de cake. Ik moet nog cake gaan, mijn bro. That's yeah, man, bro. Nou, wat heeft hij aangetrekt? What do you mean? Ah, je mag zoeken aan mijn church, bro. Je moet mij pas op een point testen, man. That's yeah. Is ja lekker dan? Okay. Ja, ik heb die mijn phone ook in. Me, bro? Nou, kijk hier. Ja. Meisje. Zij is mooi, ik like je haren. Dus die is wat jullie noemen kallet meisjes. Yes! Ik like zij. Buddy, I'll be honest, you enjoy yourself too much coming to work. Ja, lekker. Ja, mijn broer. Mijn broer, weet je, ik is die beste fighter, mijn broer. Maar, jezus, zo hond, wat jongens. Mijn broer, ik heb een klein, mijn broer. Weet je wat ik ga doen? Karate, boxing, rugby, judoka. Alle goed is, mijn broer. Kickbox, IMF. Waar is je certificate? Waar is het? Zij is dom, wie zei? Waar kan de mens certificate krijgen? Mijn broer, als aan je bloed, mijn broer, wie zei? Mijn broer, ik heb een klein, mijn broer. Hoe spannend? Ik bekleed toe oor, mijn broer. Zo, wie zei? Met wie? Mijn broer, wie zijn wie het ik bekleed aan? Jackie Chan, Bruce Lee, alles. Weet je ook, kom maken die meer movies zien. Want ik heb hele blauw ogen gezegd, mijn broer. Hoe spannend? Kom ik hier naar het land is, man, van ik was honger. Hoe spannend, bro? Je praat bij je. Wat, die man ontspannen. Speel van mij ontspannen. Was ik en zij bekleed nou. Nou, kom. Kom, bro. Ik wacht. Laat ik me slepen vat, man. Als zij stekers. Kom die kant. Als zij stekers. Die man, bro. Oh, zij kom. Oh. Ik waarschuw jou. Ik waarschuw jou. Wacht. Als zij stekers. Klap hier. Oh, ja, zus. Ja, zus, die man toets mij. Als zij stekers, klap hier. Als zij stekers. Als zij wil reden bekleed, zeg mijn naam gewoon MK. MK? Dom dan. Ik wil niet bekleed, man. Hij heeft gezegd, ik kan niet met Jackie Chan stijl gebruiken, man. Maar mijn broer, ik zal je doodslag, mijn broer. Oh ja, die man vloekt hier. Hoe kan vloek zijn? Ze kan niet vloeken, mijn broer. Mijn maat zit, je kan niet langs mij vloeken. Maar als hij stekers, nou, hij loopt weer, hij komt je weer terug. Hij loopt weer. Mijn broer, als hij nou weer gaat lopen, hij gaat ik je lelijk slaan. Hij loopt. Hij loopt. Zijn veel? Oh, ik
Stop. Yo. Say, hey, wait, tul. Stop. Wie is die? Stop phone. We don't have phone. What Yo, is okay, What is- give me phone. We don't have phone. No phone. We no phone. Make a plan, please. Make a plan. My profit, please. Make a plan. Make a plan. Hey, chora. Wat is toe? Stop phone, Pauline. Wat is toe? Stop phone. We don't have phones. Hoi, Kulul. Laat hij maar die week doen. Gaat niet eens kijken. Stop wait, man. Hey, hoi. Iemand moet check voor mij. Sorry, uncle. Uncle. No phone. No phone. Fuck, man. Say, man. Gaat hij net zo los? Huh? You come in, bro. Yo, my bro. Zijn wat aan me lang? Hoe komt je TV nou af? Mijn bro. Ik heb daar nou net muziek geluisterd, mijn bro. Wat? Hoe zei je mens? Hou mijn bro. Mijn bro, Michael Jackson heeft nou net gespeeld, hier. Huh? Sos. En wanneer leert hij? Nou, studeren, bro. Wat leert hij? Nee, ik moet live skills Mijn staan. bro, ik heb de andere kunnen gezien, hè, mijn Oh, ik moet leren, bro. solid. Oh, ik kan het niet zo gaan. Hij, huh? Ik moet leren, bro. Wat zei dat? Ik kan Mijn het bro, hij kan, mijn bro, Oh, hij ik kan. kan het niet zo Hij kan, gaan. huh? Ik moet leren, bro. Ik kan het niet zo gaan. Hij kan vrije val noemen. Ik zeg maar, ik leren, bro. Leert zij. Ik leer, Wat is man. die? Mijn broer, wat? Die is aan een highsense. Ik moet naaien, man. Dat is chemicals. Wat? Ik moet like... Wanneer gaat hij aan school? Ja? Hoe ben ik zoiets, hè? Wat voor? Zij Ja, heeft ik je dom ben- gedaan, zijn nou. Mijn broer is dans, man. Ja? Hoe spelen mensen die maar... Oh, ik moet studeren, bro. Oh, ik moet studeren, bro. Oh, ik moet leren, bro. Oh, hij kan wel jou heen, mijn broer. Oh, ik moet Zij leren, bro. zei, ze zoekt net van jou. Net van jou. Zij solid, zij te lekker. Zij weet dan. Kim Kardashian, nummertje. Zij weet dan. Wat denk je dan? Studeer voor wat? Nee, ik moet een taak doen, man. Ik moet een taak doen. Hoe kan ik zijn? Hoe kan ik zijn? Ja, het moet wel eens, toch gaat niet meer, bro. Hoe Hoi, weet je dan? op een zondag, bro. Nou, maar niet Hoe weet je dan? op een zondag. Yo, je broer, kijk jou dan. Mijn broer, ons dans, mijn broer. Op een zondag. Ons dans, mijn broer. Zij weet dan. Ons dans. Ons dans. Yo, man. I want to join the crew, man. Always wat de bang jongens die wat die Bro, what's up, Who this guy? My name is MK Louis, man. What is my name? I want to join the group. What the group? I want to join. Where from? Look here. Go for dollar. Red Bull if you want to join us, man. Follow no matter what. I DJ cut man. Bro, even no mijn mensen in het present zijn. Al af DJ cut hoor. Het lijkt suspicious, maar haal het uit, mijn broer. Jezus! Zij. Oh, nee, man. Zij, ayo man. Haal het uit. Zij moest mijn tijd. Is hij goed? Is that good? Is that good? Dan follow no maar. Haal het uit, mijn broer. Haal het uit. Is that good? Is that good? Should I do more? Don't show off, don't Ik klap je nou, zij. look, man. Good morning, guys. Unfortunately, today we're gonna sell all the drug dealers in Cape Town City. We're trying to motivate them and tell them what to do in life, unfortunately. So come along with me, yeah? Okay, cameraman, you can calm down, right? Morning, guys. Sorry, I have to focus, right? My name is MK Louis. I just want to tell you guys there is an opportunity. How can we help Yes. How can we You help can study for responsible reality. What you say? You guys can. Wat say, man, Louis? Listen, I'm the only guy. Is een lijst, man. Is een lijst.
Guys, I'm the only one that has a G-Wagon in all the cars. G-Wagon? I can give you guys anything you want. Listen, I'm American. You are Unfortunately. Yeah, I went to Dubai. I came to help you guys. I'm like a Power Ranger. Power Ranger, yes. Ik like it. Yes. I don't speak Afrikaans, sorry. You must geef, man. You have to focus. What you say? What is Cave? What is Cave? What is Cave? No, sorry, I don't scave here. Disqualified. Huh? What you say, Mayo? Disqualified. Oh, I know your name because your ID is showing here. You are disqualified. Wrong. Wrong. What? Sorry. Guys, you guys cut. can study for reconciliation. Wow! Yan tuh, my bro, Jesse, wow, wow. Ik voel jammer voor je mami, bro. Lukt me, bro. Wat is je happy als je versiekert is je baba? My bro, man. Sing my bro. Sing my bro. Als die baba. Ja. Wat gaat aan? Hoe gaat het? Sorry, uncle. Meneer Zizat. My bro, die zijn plastic stoelen, my bro. Mijn hoog gaat kanker. Ja, is het nu eens. Maar waar is het maar? Is het? In waar? Zo, my bro. Zij wijst me een pad van Congo toen, hè. Zo. Wow. Kosu. Hij kan je haar snel, het is sweetie, my bro. Die machine gaat gelijk. Bro, is this me? I look sexy, bro. Wow. JD boy. Huh? Waarom? Is that my ex? Is dit mijn ex? Stel je belang. JD boy. Hij lijkt sexy, man. Ik ben lijkt sexy. Ik weet hoe lijkt hij niet. Ik voel jammer van jullie apjes, man.